Nederlands grammatica. Vorige keer hebben we gedaan de leidende en bedrijvende vorm. Ik zal dat nog even herhalen. De hulpwerkwoorden worden geeft aan dat de zin in de leidende vorm staat. En een zin in de leidende vorm is dat er een leidend voorwerp is, uiteraard. Een leidend voorwerp is iets dat ondergaan of overkomt. Dus je hebt een bedrijvende vorm, dan is het actief. En de leidende vorm is het passieve. En het voorbeeld wat hier gebruikt wordt, ik sla de jongens, niet doen, maar het wordt als voorbeeld gedaan. En ik word geslagen. Dat is deze. Dus wat je hierbij ziet, is dat het hulpwerkwoord worden een zin van bedrijvend naar leidend kan brengen. Een ander hulpwerkwoord dat dat kan doen, is het werkwoord zijn. Oh, ik pak even de... Wat doet hij altijd zo raar? Die wil ik uit, die wil ik aan. Kom maar, je kunt het. Oh, daar zijn we. Daar zo. Hier, het werkwoord zijn en daar het werkwoord worden. Dus het werkwoord zijn en worden stelt je kunnen van een bedrijvende zin, een zin die een actieve handeling uitbeeldt, een zin maken in de leidende zin. Even kijken of ik dat naar beneden kan krijgen. Oh, dat gaat weer te snel. Er zijn werkwoorden die niet leidend kunnen zijn. Zo, dat staat hier, hè? Hier zo. Werkwoorden die geen leidende vorm hebben, noemen we onovergankelijk. Dat wil zeggen, ze kunnen niet van de bedrijvende vorm naar de leidende vorm gezet worden. En als je dat niet kan, is het dus onovergankelijk. Werkwoorden waarbij dat wel kan, als het dus hier zo niet, dan is het onovergankelijk. En als het wel kan, dan is het overgankelijk. Nou, een werkwoord waarmee dat natuurlijk niet kan, is een werkwoord worden. Oh, moet ik dat even uitvegen weer. Ik vergeet dat elke keer. Dat is het nadeel als je in je eigen schriftje gaat zitten schrijven. Kom maar, zo. Dus, ik word geslagen. Ik ben geslapen. Dus dat gaat niet. Er staat ook een sterretje voor. Dat kun je daar zien. Aan een sterretje in de tekst weet je dat dit, niet dit sterretje, daarmee kun je zien dat die zin niet goed is. Dus ik word geslapen, kan niet. Of ik ben geslapen, kan ook niet. Dat betekent dat dat werkwoord dus niet naar de leidende vorm gezet kan worden. Het kan wel met een ander hulpwerkwoord, maar dat is een hulpwerkwoord van tijd. Het werkwoord hebben. Ik heb geslapen kan wel. Maar dat is geen bedrijvende vorm. Geen leidende vorm. Leidende vorm kan alleen maar met deze twee werkwoorden. Met name worden en zijn in sommige situaties. Dus dit werkwoord is onovergankelijk. Het werkwoord slapen heeft dus geen... geen leidende vorm. En werken dus ook niet. Heeft dus, dit bedoelde ik, geen leidende vorm. En als het geen leidende vorm is, dan kan het niet overgaan van bedrijvend naar leidend en is het dus onovergankelijk. Ingewikkeld, maar het is... Kijk of ik dit nou snel uitkrijg. Dan moet ik elke keer dit doen. Oh. Zo. Die uit. En dan... Hebben we hier het tabelletje.
Nou, dat tabelletje, er staat hier, we kunnen het schema verschillende tijden in de leidende vorm. We kunnen daarvoor niet te ver voor werken, want dat is een onovergankelijk werkwoord. Dus je kunt dat niet gebruiken om in die tijden te zetten. Daarom nemen we nu het werkwoord noemen. Ik word genoemd, ik werd genoemd, ik zal genoemd worden, ik zou worden genoemd. Dus dit zijn werkwoorden van leidende en bedrijvende vorm. Nu gaan we naar modale werkwoorden, de werkwoorden van modaliteit. Modale werkwoorden. Ik kan mijn boek niet vinden. Mogen jullie wel buiten spelen? Dus hier, ik kan, mogen, willen, moeten. Hoeven en laten en behoren worden ook wel modale werkwoorden. Ze kunnen gecombineerd worden met hele werkwoorden. Ik kan dat niet. Durf jij dat niet? Dus je hebt modaliteit. Modaliteit. Combineert een hulpwerkwoord met het hele werkwoord. Want dat zie je hier, hè? Het hele werkwoord. Daar, daar, daar en daar. Het hele werkwoord vind je daar. De hulpwerkwoorden, modale hulpwerkwoorden zijn zelf ook onregelmatig. Nou, bij het redenkundig ontleden zal dat verder ontwikkeld worden. Nu gaan we naar een van de laatste groepen. Dat zijn koppelwerkwoorden. We behandelen dus in dit gedeelte van deze les allerlei soorten werkwoorden. En zometeen komen ze nog op een rijtje te staan. Kijk of ik dat kan laten zien. Koppelwerkwoorden, dat zijn de laatste. Een speciale groep. Nou, hier is een heel rijtje. Dat zijn er 9. 9 koppelwerkwoorden. Die hoef je niet uit je hoofd te leren. Het hoeft alleen te onthouden dat er dus ook werkwoorden zijn, en er staat hier de definitie, die zinsdelen aan elkaar koppelen of verbinden. Dat noem je koppelwerkwoorden. Zijn, worden, blijven, blijken, lijken, schijnen, heten, dunken, voorkomen. Nou, dat lijkt ingewikkeld. Dat is dus een koppelwerkwoord. Dat lijkt ingewikkeld. Het is het niet. Is dus ook een koppelwerkwoord. Leuk, hè? Taal. Ik veeg dit weer even uit, dan ga ik naar de volgende bladzijde. Annoteer uit. Oh. Zoals je ziet, zijn en worden zijn opnieuw in een rijtje opgenomen. Dus zijn, staat dus hier, kan dus een hulpwerkwoord zijn, een zelfstandig werkwoord, een koppelwerkwoord. En hoe weet je nou of het een zelfstandig, een hulpwerkwoord of een koppelwerkwoord is? Nou, een van de dingen waar je het aan kan zien, is er bijvoorbeeld, staat er een voltooid deelwoord bij? Als er een voltooid deelwoord bij, is het een hulpwerkwoord van tijd. Staat er een bijvoeglijk naamwoord bij, dan is het een koppelwerkwoord. En als het zelfstandig is, dan kon je het werkwoord zijn veranderen in bevinden. Weet je dat nog? Dat is in de vorige lessen ergens behandeld. Dus zijn is een bijzonder werkwoord in het Nederlands. En dat zal ongetwijfeld in andere talen ook zijn. Vandaar de ik ben die ik ben. Hè? Dus je hebt... Ik snap dat het een beetje duizelt, maar dat hoeft niet. Je hoeft alleen maar te onthouden dat er dus verschillende soorten werkwoorden zijn. Hele werkwoorden, hulpwerkwoorden, koppelwerkwoorden, zelfstandig werkwoorden, modale werkwoorden. Dan moet ik dit weer uitvegen, als ik dan de pagina verschuif. Zo. Pagina is naar beneden.
Dus wat ik net al zei, even kijken, waar is mijn muis? Daar zo. Oh. Als zijn een hulpwerkwoord is, dan wordt het gevolgd door het voltooid deelwoord. Dus een hulpwerkwoord van tijd krijgt een voltooid deelwoord. Je ziet het, hè? Ben en weggegaan, dat is het hulpwerkwoord plus het voltooid deelwoord. Dit heeft eigenlijk de functie van een bijvoeglijk naamwoord. En dit ook. Het beschrijft iets. Bijvoeglijk naamwoord. Soms is het moeilijk, dus moet ik even terug, hè? Een koppelwerkwoord is verbonden met een bijvoeglijk naamwoord. Ik weet niet of ik dat kan zien. Dan moet ik elke keer dat wissen, dat is een beetje lastig, maar ja. Of moet ik alles in dat tablet gaan zitten schrijven? Dit is toch wel handig. Ik had nog even hier misschien nog wat beter uitleggen. Een koppelwerkwoord zegt iets over een bijvoeglijk naamwoord of een zelfstandig naamwoord. Dokter is zelfstandig naamwoord en lijken zegt iets over de dokter. Het onderwerp in dit gedeelte zijn wordt door het koppelwerkwoord verbonden met het tweede deel van de zin. Dus je hebt een onderwerp, je hebt een koppelwerkwoord en dat koppelwerkwoord dat verbindt iets met of een zelfstandig naamwoord of een bijvoeglijk naamwoord. Dus het onderwerp van het eerste deel van de zin wordt door middel van het koppelwerkwoord verbonden met een zelfstandig naamwoord of een bijvoeglijk naamwoord. En die koppelwerkwoorden zijn dus deze negen. Dus je kan, zij blijft een dokter. Zij lijkt een dokter. Zij schijnt als een ster in de hemel. Snap je? Dus het is een onderwerp wordt door een koppelwerkwoord verbonden met het tweede deel van de zin. Wissen. Gaan we wissen. Hier, kan ik nog iets zakken? Bekijken we nu het hulpwerkwoord, koppelwerkwoord worden, als worden, even kijken hoor, waar is mijn annotatie? Hier zo. Als worden de functie heeft van een koppelwerkwoord, staat de zin niet in de leidende vorm. Ja? Snap je dat? De leidende vorm is als het tweede deel van de zin iets ondergaat. Ik word geslagen. Dan is word een hulpwerkwoord en niet een koppelwerkwoord, want het tweede deel van de zin is de leidende vorm. Als worden wordt gevolgd door een voltooid deelwoord, is het altijd een hulpwerkwoord en geen koppelwerkwoord. Ja, ik word geslagen, ik word geroepen, dit is dus de leidende vorm. Want jij wordt geroepen. Dat betekent dat iemand anders jou roept. De tweede zin hier, ik word moe, dat is geen leidende vorm. Want het gaat over een bijvoeglijk naamwoord. Jij wordt moe. Het is iets wat jij in de actieve zin ondergaat. Ik word blij, misschien is dat nog beter. Maar geroepen is dus een voltooid deelwoord en dan is het leidende vorm. Oh.
Alles weer uitwissen. Nou, hebben we een oefenopgave. Oefenopgave 2. Heb ik dat nog hier paraat? Oh, dit moet één bladzij hebben. Je moet een toetsenbord kwijt. Zeg maar. Kijken of ik dat erbij kan krijgen. Hier zo. Dus oefenopgave 2. Geef in de volgende zinnen in de leidende vorm staat en welke in de bedrijvende vorm. Dus we gaan eerst kijken bij deze zinnen. Oh. De eerste zin. Staat die in de leidende of in de bedrijvende vorm? Bedrijvend of leidend? Zin 1. Jeroen heeft gisteren de hele dag gefietst. Is het leidend of bedrijvend? Of leidend? Is het bedrijvend of leidende vorm? Ondergaat hier iemand iets of is hij actief bezig? Hij is actief. Actief, hè? Nou, was actief. Maar het blijft actief. Ja. Want welke werkwoorden heb je nodig om een zin leidend te maken? Welke hulpwerkwoorden? Heeft? Nee, worden en zijn. Ja. Hebben. Hebben kan dus geen leidende vorm maken. Je kunt alleen maar een leidende vorm krijgen met het hulpwerkwoord worden. Of zijn. Niet met hebben. Dus hebben is altijd actief. Ook al is het in de verleden tijd. Want Jeroen heeft gefietst. Snap je? Leonard? Hij knikt. Jeroen is het die actief is geweest. Dat het gisteren is gebeurd, is niet de keuze voor leidend of bedrijvend. Hij heeft gefietst. Dus Jeroen was het die de fietshandeling uitvoerde. Hier is het hulpwerkwoord is, en dat is van het werkwoord zijn. Maar de vraag is dit leidend of bedrijvend? Leidend. Of bedrijvend. Waarom? Omdat de zon hij is erg door de zon verbrand. Dus hij heeft het zelf niet gedaan, dus hij is er te ondergaan. Dat is een logische redenering, maar hij is niet correct. Hij heeft zelf al gekozen om in de zon te gaan zitten natuurlijk. Ja, als je het woordje erg ervoor zet. Wacht even hoor, dat staat er al. Even lezen wat er staat. Het woordje erg, wat hiervoor staat, voor verbrand, dat maakt dat het een toestand aangeeft en geen handeling. Anders zou het werkwoord verbranden zijn. Hij verbrandde erg. Maar hij is erg verbrand, is bedrijvende vorm. Het is nog steeds iets wat hij doet. Dat,
anders zouden staan. Ik weet niet eens of je daar een leidende vorm van kan maken. Is verbranden overgankelijk? Waar het op aankomt, ik moet even dit wegvegen, want anders wordt het, kunnen we door de aantekeningen het bos niet meer zien. En vergeet niet, we doen deze grammatica om onze kennis van al die dingen een beetje op te frissen, zonder dat we het allemaal uit ons hoofd moeten leren. Waarom we dit doen, is een beetje het idee krijgen van terminologie, zodat als we straks in het Hebreeuws bij de werkwoorden dingen tegenkomen, dat je je weer kunt herinneren, oh, wacht eens even, zo zat dat in het Nederlands. Dat is waarom we dit doen. Het is niet zozeer dat we nou aan het eindexamen grammatica of Nederlandse grammatica moeten doen. Het werk, dit verbranden, is geen voltooid deelwoord. Het is eerder een bijvoeglijk naamwoord. En daarom is dit dus een koppelwerkwoord en geen hulpwerkwoord. Weet je nog dat ik hiervoor zei? Een koppelwerkwoord verbindt het onderwerp met of een zelfstandig naamwoord of met een bijvoeglijk naamwoord. Dus het koppelwerkwoord, deze, verbindt het hiermee. Daar is waar je op moet letten. Het onderwerp is hij en verbrand of erg verbrand is eerder een bijvoeglijk naamwoord dan dat het een voltooid deelwoord is. Dat is de uitleg die bij deze opgave staat. Hoppata. Nou, kunnen in deze is geen hulpwerkwoord worden of zijn. Dus dit is een bedrijvende zin. Zijn is een hulpwerkwoord dat bedrijvend kan zijn, maar dit, rood als een kreeft, zijn bijvoeglijk naamwoorden en zelfstandig naamwoorden, dus geen voltooid deelwoord. Dus is het een koppelwerkwoord, dus is het de bedrijvende vorm. En hij had zich nog wel helemaal met zonnebrandolie ingesmeerd. Dit is het werkwoord hebben. En het werkwoord hebben kan geen leidende vorm maken. Dus is ook dit een bedrijvende vorm. Alle zinnen in deze opgave staan dus in de bedrijvende vorm. Tweede opgave voor die vijf. Welke zelfstandige werkwoorden zijn overgankelijk en welke zijn onovergankelijk? Nou, dan moeten we eerst de zelfstandige werkwoorden zien te vinden. Hoe weet je of een werkwoord onovergankelijk is? Is onovergankelijk als er geen leidende vorm gemaakt kan worden met het hulpwerkwoord worden of zijn. Nou, gaan we de test doen hier. Het werkwoord waar we naar kijken is fietsen. Als het leidende vorm is, dan zou je dus moeten kunnen zeggen, ik word gefietst. Nou, dat is geen Nederlands, dus er komt een sterretje voor. Of ik heb gefietst, dat is dan wel. Maar het gaat om worden, hè? Dit sterretje moet weg. Oh. Het antwoord is... Oh, Donald. Hallo, Donald. Ik word gefietst is onovergankelijk. Het werkwoord fietsen kan niet gecombineerd worden met het hulpwerkwoord worden.
Als je daar nou een woord toevoegt, bijvoorbeeld ik word rond gefietst. Of is het dan weer een hele andere zin, een andere combinatie van iets? Ik denk dat het dan een andere combinatie is. Fietsen staat hier, is onovergankelijk. Ik word gefietst. Als je het met werk wat alleen doet, dan houdt het gauw op natuurlijk. Ja. Het klinkt gewoon niet. Ik word gefietst. Nou, verdragen is overgankelijk. Want je kunt zeggen, het zonlicht wordt verdragen. Zijn, het werkwoord zijn, is onovergankelijk. Hij heeft geweest, dat kun je niet zeggen. Insmeren is overgankelijk. Hij wordt ingesmeerd met ruwe olie. Ja. Dus als je de zin kan vormen met hij wordt en dan een werkwoord. En die zin klopt niet, dan is het onovergankelijk. En als het wel kan, is het overgankelijk. Want worden maakt van een zin een leidende vorm. Nou. Hoera! Al die werkwoorden. Maar het is denk ik goed dat we het doen, herhalen, blijf herhalen. Noortje zei vandaag nog dat, tegen mij dat zij volgt de Hebreeuwse les bij de NES. En Jana die zegt ook van, het is niet dat je het Hebreeuws uit je hoofd moet leren. Wat zij met haar leerlingen doet, is eindeloos herhalen van woorden. Zodat langzamerhand die woorden en die begrippen deel van je worden. Want om dingen uit je hoofd te leren, als het zo'n hele vreemde taal is voor ons, want dat is het toch, het Hebreeuws, eigenlijk heel ver weg van ons, en we moeten er echt naartoe groeien, is dat anders dan wanneer je al die dingen uit je hoofd moet leren. Want we hebben het van jongs af aan niet geleerd. Dus wat de beste methode is blijven herhalen en blijven herhalen en luisteren naar goede uitspraken. Nou ben ik daar zelf niet zo'n kei in, maar je kunt op internet natuurlijk dingen vinden. En Charles, die leidt ons daar wel heel erg fijn doorheen. Want hij spreekt ook de woorden uit. En dat is de herhaling. Zit dan gewoon dat in ons brein een combinatie gelegd wordt.